Het is moeilijk te zeggen. Wij kregen wel de indruk dat een aantal supermarkten goed letten op de prijsvergelijker en hun inkoopbeleid aanpassen. Inkoopbeleid in zodanig dat zij bijvoorbeeld goedkopere merken aanschaffen en aanbieden aan hun klanten. En dan kunnen de klanten dus kiezen voor een goedkoper merk. Ik noem een voorbeeld. Als je cornflakes hebt, dan heb je Kellogg's cornflakes. Dat is een heel duur merk. En dat is duur omdat er heel veel reclame voor wordt gemaakt. En je hebt huismerken. Huismerken zoals Everyday en Jumbo en Albert Heijn. Dat zijn huismerken. Voor die huismerken wordt geen reclame gemaakt en die zijn dus veel goedkoper. Nu zijn er supermarkten die naar aanleiding van de prijsvergelijker veel van die huismerken in hun assortiment opnemen en daarmee goedkoper worden. Nou, dat is natuurlijk een hele goede zaak voor consumenten van Bonaire. De tabel is te zien op www.uncobon.org, de website van Uncobon. Daar zie je de prijsvergelijker zoals die in de krant staat en er is ook een link naar het totaaloverzicht, de spreadsheet, waarin de individuele prijzen per product, per supermarkt aangegeven zijn. En misschien kunt u ze ook nog wel in beeld brengen in deze uitzending.